terugwerkt in combinatie met je spieren en je zenuwen. En natuurlijk met je evenwichtsteentjes. Want dat maakt het dat je dus anders moet gaan denken, anders moet gaan doen. Daarom is voelij net ietsjes anders. Geef maar. Ja, je hebt opvolgen dus. Ja, zie je? Je moet het maatregelen. Goed. Het principe is gebaseerd, als je biomechanica gaat toepassen, dan heb je dus minder kracht nodig, minder beweging en minder contact. Ja? En je ziet daar volgende. Dit is heel veel kracht. Het is kracht. Oh, dit is kracht. Uiteindelijk kom je er los. Maar het is kracht. Biomechanica zegt van. Ja? Puur doordat ik ontspannen ben en een goede beweging maak, ja, hoe harder die vasthoudt, hoe makkelijker het gaat eindigen. Waardoor je dus in staat bent om te bewegen, of het naar links of rechts is, maar nooit twee tegelijk. Biomechanica zegt, als je twee tegelijk gaat doen op dezelfde manier, dan werkt het niet. Ja? Maar als je eentje gaat doen, dan werkt het ineens weer wel. Ja? Heel veel contact. Wat is in mijn nek? Dit is te veel contact. Dat merk je dus ook, is te veel contact omdat ik niet te veel eigenlijk met mijn handen bezig ben. Dan moet je ook vertellen wat er gebeurt als ik niet één voor één mijn vingertjes weg doe. Trek je dan? Eén voor één mijn vingertjes weg doe. De spanning op onderaan. Ja, en je grip laat. En mijn handen gaan open. En die handen gaan open. Dus normaal zou je denken dat hier heel veel kracht zit. Maar juist doordat je minimaal contact maakt, eigenlijk twee vingers, krijg je dus de hele kracht wat daar zit, eigenlijk van kracht. Ja? Dus minimaal contact. Minimaal bewegen. Minimaal bewegen. We hoeven geen ingewikkelde verplaatsingen te maken, maar minimaal bewegen is puur je positie en je gaat naar voren. En er gebeurt iets. Ja. Dus meer is er eigenlijk niet. Dus alles begint vanuit een positie. Ga ik op deze manier zitten, dan werkt het ineens niet. Dat merk ik, er komt heel veel weerstand bij. Je zou denken dat ik eigenlijk hetzelfde doe, toch? Maar nu ga ik het anders doen. Dan zit het ineens heel anders bij. Dus minimaal kracht, minimaal contact, minimaal bewegen. Puur te maken met biomechanica. Dus dat betekent niet dat ik dus niet sterk hoef te zijn. Spieren moeten wel kunnen werken natuurlijk. Ja? Een ander voorbeeld. Als je kijkt naar je tussen steken gaat staan. Goed steken. Niet steken ook. Ja. En dan ga je aan je hoofd duwen, mag je tegenwerken. Hè? Ja. En ik duw gewoon dit. En verplaatst. Ja. Dus zet je één vinger alleen maar even op je wand. Dat is gewoon zo. Ja. Dezelfde positie. Niet op de positie. Dezelfde positie. En dan gaan we denken dat het anders is. Ja. En je doet hetzelfde. Maar je krijgt het niet weg. Toch? Nee. En je hebt alleen maar dit gedaan. Goed. De laatste motoren. Even. Zoek even een goede winkel. Oké, dan gaan we die dan verder. Weerstand bieden. Weerstand bieden. Dan krijg je dus niet uit je balans. En helemaal nog als je nog je been wil gaan gebruiken. Ja? Te veel contact. Als ik nu alleen mijn vinger gebruik. En dat maakt niet uit. Ik zoek geen drukpunt op. Hè. Het kan daar zijn. Als ik maar een vingertje gebruik. Ja? Dus waar het ook is. Het aanraken van het hoofdgedeelte. Waar dan ook. Als ik ook te veel van mijn vingers alleen zou gebruiken. Dit zou te veel contact. Met een platte hand. Ja, is te veel contact. Als ik mijn vingers aan gebruik, wordt het wel ietsje minder. Want nog steeds kracht. Maar als ik maar eentje gebruik, dan gaat het wel de goede kant op. Ja? Dus we doen contact. Elk handleven wat we binnen het bedrijf richten, heeft puur te maken met een hele neutrale houding. Neutraal en een loophouding. Ja? Dus we hebben geen standaard. Maar we zitten in schuine stand. Ik leg het heel goed uit. Klein beetje weerstand. Hoeft niet in de hoek te zijn. Hij zit er breed staan. Ietsjes langer. Kijk. En je arm. En dat zorgt en geeft heel veel mogelijkheden in het handelen. Of het nou wapen zijn of wat dan ook. Want als ik eenmaal deze positie heb, dan zou een mes dus eigenlijk een heel lange mes zijn. Maar die mes dat komt niet. Dat komt niet meer. Als ik hier zit, gebeurt ook niks. Als ik hier zit, helemaal niet meer. En als ik aan de middenlijn, noem ik de ellebooglijn, als ik daar ga werken, dan kan ik gewoon verplaatsen zonder dat ik dit nodig heb. Want dit werkt niet. Ja? Maar als ik alleen maar de ellebooglijn gebruik, dan gebeurt er heel veel.
Dus je hebt andere inzichten, dat is helemaal gebeuren. En waardoor we dus eigenlijk ook geen blok meer nodig hebben. Maar een blok is klein. Wanneer je dat ook toepast, 1000ste keer en 1001 keer, doe je nog net zo klein. Alle ervaring daarmee gehad, vandaar dus dat het allemaal anders is gaan worden. Want ik heb het allemaal ondervonden, dat is allemaal niet zo prettig geweest. Dus ook in stoten en trappen hebben we dus maar één handeling. Dat zorgt ervoor dat je dus eigenlijk iemand helemaal immobiliseert nu. Dus de mogelijkheden zijn beperkt. Kijk weg van hem, er zijn de mogelijkheden daar aanwezig. Ja, dan kan je heel veel handelingen verrichten. Strijd en beweging. Daarom moet je in Boerderij steeds eigenlijk de persoon opzoeken. Niet zozeer de aanval, maar de persoon. Als het een trap zijn, we gaan altijd. En links en rechts doet er dus daarna niet meer toe. We doen het steeds zelf. Steeds zelf. Ja? Dankjewel.